Rogier Veenstra, nieuwe trainer van ASWH. 2-2 tegen FC Dordrecht. Ja, dat is een mooi resultaat, denk ik. Ja, zeker. Het resultaat geeft een goed gevoel. Maar ik denk vooral de manier hoe we ons gepresenteerd hebben vandaag. En daar hecht ik zeker in de voorbereiding natuurlijk meer waarde aan dan een resultaat. Maar als je tegen een betaald voetbalclub een resultaat kan boeken, dan moet je daar wel tevreden mee zijn. Ja, en wat stemt jij dan tevreden? Want je zegt meer het spel dan het resultaat eigenlijk. Wat heb jij gezien voor je ploeg waarvan je dacht, dit heb ik ook gewild? Ja, het klinkt heel simpel, maar gewoon dingen die we de afgelopen 2,5 week getraind hebben. Dus we hebben in het begin hoog druk getraind. Nou, dat was in de voorgaande wedstrijden ook wel te zien. Vervolgens hebben we een stap gemaakt met balbezit. Nou, dan merk ik wel dat spelers heel snel en in een hele korte tijd daar wel flinke stappen mee kunnen maken. En beide dingen vond ik vandaag goed. Dus ik vond dat we hoog druk konden geven tegen een goede ploeg. En ik vond zeker in de tweede helft met Fabian die op 6 stond, dat hij continu vrij kon lopen en ook de bal kreeg. Waardoor we over de grond naar de overkant konden. En dat is wel iets wat ik graag wil. Ja. En ook twee goede goals. Is dat ook naar je hart, die twee doelpunten? Ja, die eerste goal helemaal, want dat hebben we gisteren toevallig getraind. Met het indribbelen van een centrale verdediger. De schuine bal naar een middenvelder die vrijkomt. En dan de diepgang zonder bal. Dus ja, dat was er eentje uit het boekje. Althans, uit ons boekje op dit moment. En die tweede is een vrije trap. En dan ben je wel terug in de wedstrijd. Dus volgens mij werd hij nog even aangeraakt. Dus daar hadden we een beetje geluk mee. Maar daar was ik niet minder blij om. Nee, verbaast het je dat je tegen een FC Dordrecht, een eerste divisieploeg, zo kan meedoen en soms zelfs de betere partij was voetballend? Ik weet niet of ik me daarover verbaas. We hebben gewoon een goede ploeg en we hebben ook genoeg wissels. Hè. Dat is vaak een probleem als je tegen profclubs moet, dat je maar 2 of 3 wissels hebt. Wij zijn ook al 2,5 week aan het trainen en waren genoeg momenten in de wedstrijd wel dat ik vond dat de handelingssnelheid van hun omhoog ging. Dat ze echt fitter oogden. Alleen al met al kan je wel terugkijken op een wedstrijd die in sommige gevallen gelijk was. En is op sommige momenten dat wij zelfs in het voordeel waren. Het is niet een hele grote verrassing, want het verschil is met alle respect voor Dordrecht ook maar 1 klasse. Maar goed, het zijn wel amateurs en we trainen maar 3 keer in de week. Dus wat dat betreft ben ik gewoon heel erg blij met de prestatie van die gasten.